De ontlading is groot bij het publiek van LWD Basket. De club speelt een topseizoen. Ze zitten in de hele finale om de Nederlandse titel. De wedstrijd zit vol mooie punten. Gewoon fantastisch om het publiek zo te horen schreeuwen en het heeft allemaal energie. Dus daar hou ik van Duncan. Duncan geeft veel energie en heb je gezien vanavond. LWD mat Chin Leiden. De hele finale is een best of 5. Wat als eerste 3 wedstrijden wint, mooi naar de finale om de Nederlandse titel. Leiden won de eerste 2 wedstrijden. Wat LWD nou verliest, is het oer. We staan met ons rug tegen de muur. Wij zeggen tegen onszelf, we pakken er eentje, dan pakken we er gewoon nog één. LWD Basket libbet in een dream. Ze zijn een van de lietsere begruttings in de competitie. Gewoon mooi doen ze onderin mooi. Maar dit hier dus de hele finale. Het publiek had er in oren een soort vertrouwen in. Ja, spannend. En voor de rest, we gaan winnen. Maar ik Leiden had vanzelf supporters mooi. En die hel je alles, maar dan ook alles, uit de kast. Dit is Alien, dit is een beetje dezelfde kleur als de microfoon. En Alien is onze steun en toeverlaat in de play-offs. Hij is ook nog vrijgezel, dus voor de Friese dames, hij is nog vrijgezel. Dan naar de wedstrijd. LWD mooi dus net verliezen. Dat had de ploeg goed terug. Al in het skoft staan ze maar meer dan 20 punten voor. Niet klaar en alle krediet naar de jongens. Die leveren het werk waar de mensen voor komen. En ik kan alleen maar hopen dat er nog velen gaan volgen. Maar het zaadje is niet alleen geplant, het begint ook langzaam boven de grond te komen. In de derde en vierde periode komt Leiden een heel lang weer om. Ta 1 punt. Maar verder als dit komen ze net. LWD wint 89-81. De rug staat tegen de muur. Dit is hoe we moeten reageren. We gingen nog bijna de fout in, maar we hebben ons herpakt en we hebben het nog voor elkaar gegeven. Dus dit is 1, nu meteen doorfocus, nog 2 te gaan. Het stiet nou 2-1 oer 3 wedstrijden. En dus komt er een vierde meeting in Leiden. Ik die moet LWD net verliezen. Het staat nu 2-1, dus dankjewel voor de felicitaties. Leuk voor de wedstrijd, maar we moeten maandag weer naar Leiden toe. En daar hebben we niet de steun van ons thuispubliek. Dus dat wordt een hele moeilijke klus. Dus helaas voor alle mensen hier fantastisch mooi dat dit thuis kan. En dat ze in grote getalen hier waren, maar voor ons is het gewoon gelijk weer terug naar business as usual.